We hebben hier met BF Aulitis rallyteam deelgenomen aan de seizoensrally in Bocholt. Met piloot Freddy Loix en co-piloot Frederik Miklotte. Het is wel een rally met veel gravel en dat is uniek in België, omdat er is niet meer zoveel gravel of onverhard klassementsproeven. Dus ja, dat maakt het wel moeilijk. Ja. Het gaat erom eigenlijk van degenen die wat rally rijden, die nog spektakel willen maken, dat mooi is aan een rally. Dat is nog altijd mooi om te zien. Je kunt de auto huren, je kunt ermee gaan rijden, maar dat is het niet. Rally rijden is een kunst. De laatste wedstrijd was wel zeer moeilijk met François Deval en Dennis Kuipers, dus dat was spannend. Het is morgen de eerste boekel ook, omdat het lag er zeer gevaarlijk bij. Veel water, veel modder op de Donverhard, dus het was oppassen geblazen. Maar op het moment dat we dan eens boekel hadden gedaan, dan heb ik het tandje bijgetrokken en toen ging het vrij vlot. Aan de start hebben we heel veel Nederlandse gehad voor deze editie, omdat Bocholt ook voor het Nederlandse kampioenschap meetelt. Onder andere Erik van Looy, dus die de tweede plaats heeft gehaald. Dus Freddy moest het vandaag opnemen tegen een hele reeks Nederlandse toppers eigenlijk. Ik vind het is een blijvend zeer boeiende sport en ik moet zeggen, het is een ongelooflijk leuk gevoel om kunnen te rijden op wegen die zijn afgesloten. En dan ook, ja, het blijft altijd fascinerend hoe de auto's eigenlijk beter en sneller worden met de jaren. Tonight, play my game. Tonight, keep your head. Tonight, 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 tonight.